is een wedstrijd, laat het zo zeggen. Maar dat wordt, nee, het is gewoon onder elkaar collega's en dan heel gezellig. En dat is de bedoeling. 2 finalisten met evenveel punten bovenaan. Ook voor de organisatie een bijzondere uitslag. De laatste keer dat dit gebeurde was in 1991. Ja, we zaten in de telcomputer de sms-stemmen binnen te halen, hè, de stemmen van de jury's binnen te halen. En dan zie je gewoon zo'n stand gelijk eindigen. En dan zegt het reglement, het lied met de meeste punten bij de hoofdjury, dat gaat dus winnen. Een regel die bij de Toddezek niet meer helemaal helder was. Ik wist zelf niet wie de reglement precies in elkaar zat van hoe zit het nou met als je gelijk eindigt. Dus de jongens van Spijkers Span kwamen toe, jullie hebben gewonnen. Ja, en we durfden niet te juichen, want we wisten niet of het echt zo was. Dan moet je even afwachten, want ik wist het niet meer van, ja, en dan komt dan het verlossende woord dat je dan gewonnen bent. Ja, te gek. Die handje, ik ben circuit. Gelukkig gaan de nummers 2 sportief om met het nipteverlies. Zo is er mee geen zo'n proomstaan vandaag, dus het is gewoon genieten. Oh, valt met hè? Valt met eigenlijk. Van mee, ja. Ja goed, het is zo, klaar. Dames en heren, René Verstuur!